Het Nije Fries Museum in Ljouwert is leuk op de gemeente hoe de hege onreppelijke goedbelasting die betalen worden mat. Het museum moet €100.000 betalen. Zakelijk directeur Woering vindt het net terugte om het museum al voor extra inkomsten zorgen door toeristen naar het centrum te loeken. Friesland kan niet een soort toeristen uit Spanje, Italië en Schotland verwachten. Dat komt onder andere door de verlenging van de start- en landingsbaan in Eelde, die tak om die klaar is. Dat verwacht de Kamer van Keephandel. Nevens de Kamer zullen de toeristische ondernemers haar en daarop aanpassen moeten. Politiemensen uit Greenslaan en Drenthe moeten in tijden van drukte vaker helpen bij tafersjoch op het wetter in Friesland. Dat zei staatssecretaris Steven van Veiligheids en Justitie in Ljouwert. Nevens hem is er de laatste jaren te min dienen om criminaliteit op het wetter en de flexibele inzet van polities zou dat oplossen moeten. In Frencher is juist officieel het WK Keertsen begonnen met de openingsceremonie. Op het WK doggen de komende dagen teams uit 18 verschillende landen. Juwet binnen de eerste wedstrijden op het sportcomplex De Treien. Joen en vannacht bewolkt, maar mogelijk wat reën. Het wordt een graad als 16. Morgen begint ik met bewolking, maar later op de dag meer zinnen en de temperatuur rint dan op naar 22 graden.